In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een fietser die zwaar gewond is geraakt na een ongeluk. Een heel vervelend bericht. Gisteravond kregen we het van de Extra binnen. Kregen we het bij de Extra binnen. En het gaat om een fietser die is aangereden op de Cerro Fortunaweg. De man is daarbij ernstig gewond geraakt en met spoed naar het ziekenhuis gebracht. Het ongeluk is volgens getuigen veroorzaakt door een automobilist en de slachtoffer zou er slecht aan toe zijn. Het is nog onduidelijk wat de oorzaak is van het ongeluk, van de aanrijding, of er een geval is van geen voorrang geven of iets dergelijks. In ieder geval, de verkeersdienst onderzoekt de zaak. Helaas is het niet het eerste ongeluk dit jaar waarbij een fietser zwaar gewond raakt. Heel veel van die ongelukken gebeuren ook 's avonds laat. Ook vrijspraak voor agent Mariano. Dat gaat over de zaak die op Curaçao al lang speelt. In 2018 werd er 600 kilo cocaïne uit een politiedepot gestolen. Volgens het Openbaar Ministerie zou ex-agent Mariano daarvoor verantwoordelijk zijn. In eerste aanleg werd hij vrijgesproken en gisteren werd hij ook in hoger beroep vrijgesproken. Daarnaast is Mariano wel veroordeeld voor de invoer van 340 kilo cocaïne. Ook in 2018, in de maand september. Daarvoor kreeg hij een gevangenisstraf van 6 jaar opgelegd. Maar er is geen bewijs dat hij ook betrokken is geweest bij de diefstal van de drugs uit het politiedepot. Willekeur bij ontvanger, dat is de conclusie van een rapport dat de minister van Financiën, Javier Silvania, naar het parlement heeft gestuurd. Het gaat om een rapport van de Stichting Overheidsaccountantsbureau, SOAP, en daaruit blijkt dat er veel mis is bij de Belastingdienst. Uit het onderzoek komt een pijnlijk beeld van willekeur naar voren. Zo bepaalt de directeur van de landsontvanger, Alfonso Trona, op eigen houtje aan wie wel en wie geen voorschot wordt uitbetaald. En dat gebeurt zonder vastgestelde criteria, aldus het rapport. Er vinden zelfs vooruitbetalingen plaats, nog voordat de aanslag door de inspecteur is vastgesteld of voordat de aangifte is ingediend. Volgens de minister moet er verder onderzoek worden gedaan, maar blijkt er al dat er heel veel mis is. Dat zegt de minister niet, dat zegt SOAP, maar de minister heeft het doorgestuurd naar het parlement. Wordt ongetwijfeld vervolgd. Zorgen bij bewoners Jan Tiel over aanstaande bouw. Dat gaat over werkzaamheden bij Jan Tiel en bewoners uiten hun zorgen over de ontwikkeling van een toeristisch project midden in hun woonwijk. De Extra heeft met verschillende mensen gesproken die vrezen voor hun privacy en rust in de wijk door de plannen om een deel van de wijk te bestemmen voor commerciële toeristische doeleinden. De zorgen leven al langer onder bewoners die een bezwaarschrift met brede steun onder de wijkbewoners hebben ingediend bij de verantwoordelijke ministeries, maar tot op heden hebben zij nog geen reactie ontvangen. Strengere regels rond reizen, dat gaat over parlementariërs. Parlementariërs die reizen regelmatig en het beeld ontstaat dat ze veel reizen, maar de statenvoorzitter, mevrouw Chiaretti America Francisca, wil meer duidelijkheid. Dus heeft ze een brief gestuurd naar alle secretarissen van de verschillende vaste commissies van het parlement. Voordat de goedkeuring wordt gegeven over een reis, een parlementaire reis, moeten zij daar eerst naar kijken. Alleen de reizen van Parlatino en IPCO zijn al van tevoren goedgekeurd. Voor de rest moet iedereen van tevoren goedkeuring aanvragen. Het kan niet zo zijn dat iedereen als een gek gaat reizen, aldus de statenvoorzitter. Zij is verantwoordelijk voor de begroting, dus zij moet weten wie er gaat en wie niet. En als er geen geld is, dan wordt er niet gereisd. Aldus America Francisca. American Airlines gaat vaker vliegen op Bonaire. Dat is positief nieuws voor Bonaire, want de Amerikaanse carrier gaat vaker vliegen en met grotere vliegtuigen. De inzet van de grotere Boeing 737-toestellen in plaats van de tot nu toe gebruikte Airbus A319 zorgt al voor meer plaatsen naar Bonaire. Maar er wordt ook nog een 5e wekelijkse vlucht tussen beide bestemmingen Miami en Bonaire ingevoerd. En dat is goed nieuws, want dat betekent meer interesse vanuit Amerika en meer toeristen uit Amerika naar Bonaire. En dan een laatste bericht over gratis gebitscontrole voor kinderen. De organisatie Un Smile Pa Curaçao heeft de handen ineengeslagen en ervoor gezorgd dat zeker 600 kinderen, en dan gaat het om kinderen uit de wijken Vici Marchena, Santa Elena, Mundo Novo, Charo, Domi en Otrobanda,
gratis gebitscontrole kunnen krijgen. Dat gebeurt allemaal op 7 april. En er worden verschillende routes met bussen ingevoerd, zodat de ouders en de kinderen zonder problemen hun gebit kunnen laten controleren. En dat is nodig, want de organisatie laat weten dat uit eerdere controles naar voren komt dat zeker 60% van de kinderen problemen aan het gebit heeft, maar niet naar de tandarts gaan. En daar wordt dus nu verandering in gebracht. Mooi initiatief. Even tijd voor een break. Zijn we zo bij u terug met meer nieuws. Welkom bij Heavy Mix Concrete. Heavy Mix Concrete is in 2009 opgericht door de familie Vieira. Toen de tijd bestond de vloot uit 4 betonmixers, 1 pomptruck en een hele simpele betonplant. Maar kijk nu wat het is geworden. 14 betonmixers, 6 betonpompen en een nieuwe betonbatchingplant. Bij onze nieuwe batchingplant vindt de menging plaats in de mixer van de betoncentrale en niet in de truckmixer. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen bij Bonaire met een positief bericht, want oud-Olympisch kampioene Ranomi Kromowidjojo geeft een lezing aanstaande vrijdag. Het gebeurt bij Delphins Beach Resort en tijdens deze lezing gaat ze in op thema's zoals grenzen verleggen, presteren onder druk, omgaan met tegenslagen en ambitie. En dat is handig voor alle sporters, eigenlijk voor heel veel mensen op Bonaire. Maar het is leuk dat ze ook daadwerkelijk een lezing geeft. Afgelopen maandag was de meervoudige Olympisch kampioene al aanwezig op Bonaire om het geven van het startschot voor de tweede Bonaireaanse zwemvierdaagse. En de lezing vindt plaats bij Delphins Beach Resort vanaf 7:30. Dan gaan we naar Dick Advocaat, de bondscoach van Curaçao. Nou, de eerste 2 vriendschappelijke wedstrijden zijn achter de rug. Er is gewonnen van Hull City met 1-0 en tegen Alanyaspor is gelijk gespeeld met 2-2. We vroegen Advocaat om een reactie over de eerste vriendschappelijke wedstrijden. Hij zei tegen de Extra hierover dat het volgens hem een prima week was. We hebben goed getraind in een mooi hotel met een goed trainingsveld. Er waren 2 nuttige oefenwedstrijden en de staf en ik, aldus Advocaat, zijn erg enthousiast over de instelling van de jongens. Ze waren onvermoeibaar en speelden met heel veel temperament. Het ging niet altijd even makkelijk en ook de busreis voor de tweede wedstrijd was een reis van 2 uur om daar te komen. Maar de jongens gingen toch weer als de brandweer. 2-2 noemt hij keurig. Iedereen in en om het team is heel enthousiast, dus het was een mooi begin. Maar in juni, dan zijn de kwalificatiewedstrijden voor het WK 2026, dan gaat het om de punten. We beginnen binnenkort met de voorbereiding. Een paar jongens konden nu vanwege clubverplichtingen niet meer. Weer anderen worden wellicht benaderd. Namen noem ik nu niet, omdat allereerst deze groep respect verdient. Nou, mooie woorden van de bondscoach die er veel zin in heeft en nog steeds gelooft in de goede kwalificatiewedstrijden die we dadelijk kunnen gaan spelen als Curaçao.
Dan gaan we naar Dr. Odette van Brummen-Girigori. De Universiteit van Curaçao, Dr. Moises da Costa Gomes, zal de 4e jaarlijkse wereldconferentie over persoonlijkheidspsychologie organiseren. En dat doen ze in samenwerking met de World Association for Personality Psychology. Dr. Odette van Brummen, die is de grote coördinator lokaal. In Spanje heeft Geraldo Bilons van GB Creation and Advice Consulting gezorgd voor de inschrijving of hulp daarbij met de inschrijvingen. Maar we vroegen Odette van Brummen-Girigori wat we kunnen precies verwachten van deze bijeenkomst. Het doel van de conferentie, het gaat natuurlijk over persoonlijkheidspsychologie. De meest recente onderzoeksresultaten worden gepresenteerd en de bedoeling is dat wij dan professionals bij elkaar laten komen, zoals psychologen, studenten, beleidsmakers, om even te buigen over al de nieuwe perspectieven. En natuurlijk willen we ook het stimuleren van samenwerkingen buiten de grenzen ook bevorderen. Ja. En we willen natuurlijk ook dat er een platform is waar de keynote speakers samen met hun nieuwe resultaten dat kunnen presenteren aan het publiek. Want het is belangrijk dat jullie ook bij elkaar zijn. Ik bedoel, je kunt via mail alles over de hele wereld doen, maar dit is ook belangrijk dat mensen vanuit de hele wereld bij elkaar zijn om te overleggen over de nieuwe inzichten. Ja, zeker. En wat je ook ziet is dat het ook makkelijker is dan om onderzoekslijnen samen te stellen, om samenwerkingsverbanden te sluiten. Want Curaçao blijft toch wel klein en het is gewoon voor ons geweldig en een mooie kans om ons netwerk uit te breiden op deze wijze. En om hoeveel mensen gaat het? Nou, we hebben nu iets meer dan 160 personen die hebben zich geregistreerd voor de conferentie. We krijgen gasten uit de hele wereld, dus meer dan 22 landen die komen naar Curaçao. Dus België, Duitsland, Japan, Slowakije, Zwitserland, Zweden. Ik kan ze allemaal niet opnoemen. Uruguay, Brazilië enzovoorts. Dus best wel heel veel gasten. Ja. En natuurlijk is het ook de uitgewezen kans om hun ook iets van onze mooie eilanden te laten zien. Ja, want jullie gaan culturele uitstapjes ook met ze doen. Natuurlijk. En we hebben ook bepaalde locaties uitgezocht in samenwerking met CTB. CTB heeft ons heel erg goed hierbij geholpen, zodat zij toch wel kennis maken, zover het mogelijk is, met onze mooie doosje Curaçao. Hoe gaat het met de voorbereidingen? Het is druk, maar het gaat goed. Er zijn nog een aantal plekken beschikbaar, niet heel veel meer. Want we kunnen maximaal 198 mensen ontvangen. Dus degenen die zich willen inschrijven, die hebben nog steeds kans. Maar dat moeten ze wel heel snel doen. En waar kunnen ze meer informatie vinden? Ze kunnen informatie vinden sowieso via de website van UOC en ook via de website van de conferentie van de WAP zelf. Goed zo. Succes met de verdere organisatie. Erg bedankt. En ik hoop jullie weer te zien natuurlijk tijdens de conferentie zelf Natuurlijk. op 3 april. Zullen we zijn. Dankjewel. Ja, graag gedaan. Inschrijven kan via www.uoc.cw/WAP 2024. En dan gaan we naar internationaal nieuws, want er is een brug ingestort in Baltimore in Amerika. En dat heeft tot veel commotie geleid. Het gaat om een kilometerslange brug in de Amerikaanse staat Maryland. Die is voor een groot deel ingestort nadat een vrachtschip een pijler ramde. Daarbij zijn mensen in het water gevallen, volgens de lokale brandweer. 2 personen zijn gered. 1 van hen verkeert in kritieke toestand. De reddingswerkers zoeken op dit moment nog naar 7 mensen in het water. Maar dat kan inmiddels al, die kunnen misschien al gevonden zijn. Het gaat om een belangrijke verkeersbrug van ongeveer 2,5 kilometer lang. En het gebeurde om 1:30 lokale tijd 's nachts. Toen de eerste berichten binnenkwamen dat een groot vaartuig tegen de pijlers van de brug aan was gevaren. De toedracht van de aanvaring is nog niet bekend. En dan gaan we naar Haiti, want de situatie in Haiti is nog niet rustig. Het loopt nog steeds uit de hand met veel geweld en chaos. Het Nederlandse ministerie van Buitenlandse Zaken heeft al eerder een oproep gedaan aan Nederlanders, maar ook mensen van Curaçao, Aruba, Sint Maarten, Bonaire, Saba en Statia, die mogelijk op Haiti zijn, om zich te melden. Nu zegt het ministerie dat zieke of hulpbehoevende Nederlanders in Haiti mogelijk mee kunnen met evacuatievluchten van de Fransen. Volgens het ministerie van Buitenlandse Zaken moeten de Nederlanders actief zijn met de mogelijkheid om Haiti te verlaten. Dus ze moeten zelf contact opnemen met de Fransen. Die hebben mogelijk plek, zeker voor zieke en hulpbehoevende mensen. En als mensen ziek of hulpbehoevend zijn en dringende redenen hebben om het land te verlaten, dan kunnen die contact opnemen met een nummer in Nederland.
Dat is 0031 247 247 247. En mensen die hier op Curaçao of op de andere eilanden of in Nederland horen dat dit de mogelijkheid is, probeer contact op te nemen met vrienden en familie in Haiti en druk ze op het hart dat ze het land moeten verlaten als ze dat kunnen. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We zijn er morgen weer en ik wens u alvast een hele fijne dag. Tot morgen, het allerbeste, tot ziens, dag.